awe na Romers, nós temos kerstmarkt. Ja, para 4 of 5 anos, me está seguro, me 5 anos acaba nós tine. Em dezembro, caminha com tour gente, com kier, com handcrafts of com que vende algo por bine que nanang, rebedia de awe bem vende nan kostnang. Então, e además nós temos lojas que gente não por comprar. Então, com o clube Romer, está recordando fundo para a parte kerstpakketjes dan também com a parte outro simang para gente não de menos recursos. Club Romer is een stichting die vooral is opgericht om te zorgen dat voor die mensen die het echt nodig hebben abonneren, de vergeten mensen, dat wij daarvoor kunnen zorgen, onder andere met onze kerstactie. Op wat voor manier doen jullie dat? Dat doen we door in ieder geval geld in te zamelen. En dit jaar, zoals andere jaren, ook weer 150 goed gevulde kersttassen met basisartikelen, eten, zeepjes, alle dingen die mensen nodig hebben om een goede kerst met hun gezin door te maken. Hoe lang doen jullie dit al? Dat doen we al 5 jaar, 5 jaar in successie. En we doen het met evenveel plezier. En we zien ook die kerstmarkt hier vandaag, waar nu 35 kramen, heel veel mensen belangstelling hebben. En ook steeds meer bewust te worden van het werk wat Club Romer doet. Meneer Isabella, ook op de kerstmarkt. Hoe vindt u de kerstmarkt zover? Ja, ik vind hem geweldig en als je kijkt hoe mooi die is opgezet en hoeveel mensen er nu al rondlopen, dat is echt fantastisch. En laten we vooral niet vergeten dat het ook voor een heel goed doel is. Club Romer doet dit niet zomaar, doet het ook om een goede bijdrage te leveren aan de armoede hier op het eiland. Ik heb begrepen dat er volgens mij ruim 150 voedselpakketten worden uitgedeeld van de opbrengst die hier wordt opgehaald. Ja, ik denk dat dat een heel groot compliment waard is. En eigenlijk hoop ik dat iedereen hier een bijdrage wil leveren om een klein steentje bij te dragen. Bij toeval kwam ik hier een keer binnenvallen en toen was er ook een hele leuke bijeenkomst, ik geloof voor de dierenbescherming toen. En eigenlijk merk ik dat Club Romer hele mooie dingen doet en hele goede dingen doet. En ik hoop dat ze daar heel lang mee door blijven gaan. En dat we daar heel veel samen met elkaar, met lokale mensen, met de mensen hier op het eiland komen wonen, eigenlijk de handen ineens slaan om de problemen die we hier toch kennen aan te pakken.